Maar dat betekent niet dat iedereen alles accepteren wat er gebeurt in dit land. Zeker niet, die strijd gaat opgelost worden. Want als er onrecht wordt aangedaan aan onze mensen, hou op, staan hier, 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 hou op. Maar men denkt als de rechter uitspraak doet, in ons lief, in ons nadeel, dat we van onze mond moeten. Forget it, forget it, forget it. Alles aan het in het werk stellen, om het onrecht aan te stellen dat er daarin geen anders is. En ik kan u ook zeggen tegen in de beraadslaging, dat heeft de rechter gezegd. We kunnen overeenstemming bereiken met de betrekking tot die herwaardering. Maar er is nu een tijdpunt. En het tijdpunt achter maanden na de baca. Overal hebben we die baca. We hebben een aantal baca op die scholen. We hebben baca op die systeem onderwijs. Daar willen we van af. Daar willen we van. Dus wij gaan er alles aan doen. Kijk, als het een baca. En ook niet die kunnen, nee, niet kunnen. Kun je dat niet doen? Ja, dat weet ik wel. Ja, dat was hier waar. Ja, en ik geloof niet meer door die plan. Ja, er is een vraag. Dames en heren, aandacht. Er is een vraag. We gaan op dit moment concentreren op het loon. Als je daar achter de rug zit, dan kan je aan de rug kijken. Duidelijk? Ja, dus laten we eerst dit in orde maken en dan gaan we kijken naar die andere rug. Want dat heeft zo'n veel in wat we doen. Ja? Oké, laten we dit vragen. Hallo. Hello of Emo? Hello. Faz a fé. Faz a fé. Aku udah mau hindi naman natin dapat ng upload
willen hierbij alle leerkrachten een gelukkige Chinese nieuwjaar toewensen. En hopen onze handelingen is mooi lopen. Dat alles gaat naar tevredenheid. Kun hier vaat zo ja. Dan we hopen alles aan de bakabong. Moesten steunen alles aan bonda van lelala. Dat je zie alles aan die kobo in Suriname. Miwotagi no miwotagi power. Thank you.